Hallo. Welkom terug bij Dit is geen podcast. de podcast die geen podcast is. Ik ben Joël Ik ben Ozaya. en wij zijn nu in de Toverland. We zijn in Toverland. Dat is incorrecte informatie die wij nu informatie, maar we zijn wel in de Efteling. Ja. Misschien moeten we even de Efteling laten zien. Draai maar even een rondje, cameraman. Doe maar even een rondje. Ja, oh, wat mooi. En we hebben vandaag camera Peppy bij ons. Of course. Of course, camera Onze Peppy. favoriete cameraman. En onze favoriete vader. Geen haat tegen Rens en Mick, hè? Waar is de ingang? Daar. Kan je zingen? Ja, zal ik dan gewoon toch maar Max... Welke van de twee gaat eigenlijk langzamer? De blauwe. Zeg je dit nu of is het... De rechterkant, als je daar de rechterkant aan houdt, Ja? die gaat langzamer dan die andere. Is dat oprecht? Ja, dat is echt. Til jezelf even, ik ga het op. Weer eentje gaan, want ze gaan 2 rondjes, toch? Ja, Door... klopt, maar de ene trekt harder door dan de andere. Ik hou heel... Dus de rechterkant is Ik gewoon, vind dit geeft me dit weer is- we gaan flashbacks. hier- Ja, met vliegtuig heb je gehad, hè? Dit geeft me weer flashbacks naar zeg maar, de Wiki de Viking achtbaan in Plopsa en door Hasselt. We gaan hier live in de podcast angsten overwinnen, jongens. Als dit geen Ja, maar we motiverend... hebben het hier nog niet over gehad. Dus laten we het daar even over hebben in de wachtrij bij Max en Moritz. Want jij hebt iets. Iets wat in jou borrelt. Ja, ik hou niet van achtbanen. Ik heb een achtbanenangst. Waar is het fout gegaan? Ja, Waar dat is durf die- ik je niet te zeggen waar het is fout gegaan. Maar eigenlijk heb je het nooit geprobeerd. Jawel, Dat- jawel, ik ben een... Ja, je bent in een achtbaan geweest. Je bent in een achtbaan geweest. Oké, maar wat voor een achtbaan? De Wiki de Viking achtbaan bij Plopsa Indoor Die Hasselt. is heftiger dan Max en Moritz. Ja, oké. Die gaat ineens zo naar beneden, dat was echt Ja. niet leuk. Aan de linker. Nee, die gaat sneller. Pepijn, je moet nu niet zo gaan doen. Dit vind ik echt vervelend. Maar die is korter. Single rider route. Ik Nee, altijd maar single rider. ik ben inderdaad geen fan van achtbanen. Dat is een feit. Het is En oké, het- Ozijn. Het is een stukje snelheid. Ik heb stukje geen moeite snelheid. met snelheid, Maar ik deze vind gaat echt 40, snelheid alsof je op een zonder- brommer zit. Ja, Vliegtuig is heftiger, hè? Ja, daarom. Die gaat echt... Hoe hard ja gaan jongens, vliegtuigen? ik zit toch al in de wachtrij. Ja, Dus dat... ik ben verder dan ooit. Ik ben verder dan ooit. Nee, maar ik ben ook echt trots op je. Dankjewel. Ik ben echt... Hier, kijk. Ah! Weet je, ik zie wel wat er gebeurt. Ik dacht altijd dat dit de Max en Joris was. Dus dan heb je ook dat iconische Max dum. en Joris. Max en Joris. Maar dit Nee, dus welkom terug bij Dit is geen podcast, de podcast die geen podcast is. Vandaag live vanuit de Efteling, live vanuit de wachtrij in de Efteling. Nou ja, niet live. Maar ja, Ik heb deze ook trouwens nog nooit gedaan. Volgens mij gaan wij langs elkaar? heb jij deze ook een keer gedaan? Ja, ik en Ozaya gaan wel samen. Dat is prima. Welke was nou langzamer? Volgens mij die blauwe, want die gaat wel hard. Pap, de groene was langzaam of de blauwe? De groene. Ik ben blauw met blauw. Kan jij een blauw? Maar staat dat ook ergens aangegeven of moet je dat gewoon net weten? Moet je weten. Oké. Maar Pepijn, hoe is het met jou? Prima hoor, we Ja. gaan het weer. Heb je je proefwerken gehaald? Ja, Goed begin van het nieuwe jaar gehad? prima. Hey, over podcasts gesproken. Ga luisteren naar de Puberpodcast. De podcast van Sebas van der Donk. Daar zitten wij in om te praten over film. Toch Joël? Ik was even met Carlos aan het praten, maar De vertel. Puberpodcast met Sebas. Oh ja, Daar zitten wij in met film. klopt. Een hele leuke aflevering van 15 minuutjes maar. Is die 20 ingekocht? minuutjes. Ja, Een er half zitten uurtje meen ik. 25 minuten voor 25 minuutjes. Dat is niks. Luistert makkelijk weg. Is gewoon een leuke aflevering. Daar komt het eigenlijk op neer. Ja, Ja. moet ik hem vasthouden? Pepijn gaat de blauwe pakken. Ik wil eigenlijk ook wel blauw. Ik haat je niet. Ik wil eigenlijk ook wel blauw. Nee, We gaan voor groen jongens. Dit is de eerste keer dat ik het... Laat mij eerst even in de groene gaan. En dan zien we daarna wel of... Ik hou wel van snelheid. Helemaal niet. Het scherm is gewoon uitgevallen. Hier, hij gaat gewoon door. De batterij, Ik het scherm ben- valt gewoon uit op een gegeven moment. I am speed. Maar jij was vroeger ook bang voor achtbaan. Nee, Ik ga niet per se, maar ik ja. ben bang voor achtbanen, maar mijn moeder zei dat je erin dood ging. En als je dan dood ging, dan dacht ik dat je er echt dood in ging. Dus toen dacht ik, dat doe maar niet.
Totdat er een moment kwam dat ik een keer met een playbootje in de achtbaan was geweest. En toen dacht ik, dat is helemaal te gek. En toen vond ik het super vet. En de tweede keer dat ik in de achtbaan ben geweest, ben ik in PortAventura in Spanje. Oei. Een van de heftigste achtbanen geweest die ik ooit heb gehad. Oh. Maar dat was een tweede ervaring en dat vond ik echt super vet. Ja. Toen tintelde gewoon mijn vingers en zo. Nee, dat van gaat de- voor van mij de ook te snelheid. ver, die Ferrari-achtbaan. Hoe snel gaat hij? Ja, die ging iets van de 150 of 160 km. Tyfus Jantje. Maar die maakte 2 van die vrije vallen en die maakte 3 kurkentrekkers. Ja. Dus dat was echt iets anders dan de Python en zo. Zeg Ja. maar. Ja. Maar Ferrari World lijkt me helemaal te gek. Nou, gaan we daar ook een keer naartoe. Ja. Die gaat 150 km per uur of zo, toch? Ja, weet ik niet. Weet je, die moet een bepaalde snelheid halen. Anders kan hij de top niet maken. En als hij dat niet haalt, dan valt hij weer terug. Niet! Maar het schijnt ook dat je daar echt zo'n beetje maximale G-kracht ervaart in die achtbaan. Ja, omdat je gewoon, je vertrekt dus geloof ik met 120, bijna vertrek je aan het begin. Ja. Wordt hij gelijk aangeslingerd en dan versnelt hij nog een keer. En dan duikt hij Ja. in één keer omhoog en dan draait hij nog een keer om. Maar heb je wel die Taron een keer gedaan? Ja, die heb ik gedaan. Die is ook wel leuk, Ja, maar hè? die gaat ook echt, want die gaat in de middag, wordt hij nog een keer naar 110 Ja. of 120 km per uur getrokken. En dan zit je al in de snelheid. Ja. En in die snelheid word je nog zo naar Maar achter weet je geduwd. wat ik vind van de Taron? Hij gaat snel, maar je ervaart dat hij gaat gewoon hard. Ja, Hij gaat niet snel, hij gaat gewoon hard. Ja. En wat ik heel vet vind is dat hij bijna die 90 graden knik omhoog Ja, maakt. ja. Dus dat je in één keer denkt, huh, en dan schiet ze zo omhoog. En dan ook nog die tweede versnelling. Dan zit je op maximale snelheid Ja. en dan ga je krijg je Ik vind de nog Carnival een Festival versnelling. wel leuk. Daar ga je ook omhoog vandaag. Maar dan zit je al op 120 km per uur en dan pompt hij er nog echt. Maar bij Ferrari moet je ook een bril op. Ja. Bij Ferrari moet je ook een bril op. Anders ga je ook. Even, hoe hard denk je dat je gaat in het vliegtuig als hij gaat opstijgen? Hoe hard rijdt hij dan? 150 km per uur. Ik denk dat hij nog wel harder gaat. Dat voel je ook wel in. Volgens mij echt 200. In de lucht staat Dat zou je dus een keer moeten opzoeken, maar volgens mij trekt hij dat heel hard door, zeg maar, om hem omhoog te omhoog, krijgen. ja. Dus, en dan voel je ook dat je naar achter wordt geduwd. En dat Ja. is precies hetzelfde. Nou jongens, we komen er vanzelf achter. We zijn er al bijna. We zijn er al bijna. We gaan onderdoor, hè. Ja, maar weet je wat het is? We zijn er niet bij. Ik vind dit nu niet heel eng of zo. Dat komt dadelijk pas als ik echt in het Ja, peloton ja. zit. Komt goed. Je moet... Maar weet je, mijn vertrouwen in achtbanen is gewoon naar beneden gegaan sinds de Wiki de Viking ervaring. Maar hoeveel ongelukken zijn er nou met achtbanen? Niet veel. Nee, pap en ik waren, of pap en Lotte, de hele gang en ik waren in Disneyland. Plopsaland Indoor Hasselt. En daar hadden ze een Wiki de Viking, de Wiki Coaster was dat. En Oh. pap zei, oh die is niet zo heel heftig. Maar die ging dus meteen omhoog. Ja? En dan, een beetje zo, en dan ging die het donkere in en dan ging die meteen weer keihard omlaag. Dat vond Ja, ik ja, gewoon ja. niet zo leuk. En toen was hij dus klaar met dat rondje. Dus ik dacht, oh hij is klaar. En toen ging hij nog een rondje. Jij zei dan, oh, en dan, En ging je toen, weer. hij was net klaar. En toen was ik echt zo, oh hij is klaar. En toen roep. Ging je Het weer. meest grappige van het verhaal is dus wel dat je de hele tijd hebt gelachen. Nee, dat tweede rondje heb ik vooral geschreeuwd. Nee, dat viel wel mee. Hij is gewoon echt geen zin. Want jij, nee, maar jij zei, oh je moet schreeuwen, want dan voel je het Ja, weer. tuurlijk. Maar je moet altijd alles eruit schreeuwen. Zeg maar niks. Maar ik denk nu, wat? Wat? Alles eruit moet schreeuwen. Ja, ja. Ja, wat is het met het geluid? Nee, het geluid is oké. Ik ben het geluid gewoon een beetje in de gaten aan het houden. Oké. Oh, je bent ook niet meer aan Net niet zo monitoren. goed. Dit is poging 3 van de podcast op dit moment. Ja, heel even, weer even weg van de achtbaan, hè. We hadden het net over het Sprookjesbos, hè. Maar jij vindt toch ook stiekem gewoon het Sprookjestheater, dat is toch kei lachen? Ja, oké, het Sprookjestheater is inderdaad wel leuk. Hoe ben jij eigenlijk door de achtbanen gaan doen? Gewoon gaan. Gewoon gaan. Was je een keer gewoon met je ouders en je ouders zeiden van Weet ga ik niet gewoon- meer, geloof het wel. Het was echt leuk man. Oké, nice. Phoenix echt top. Ja. Nee, die vond ik echt saai eigenlijk geworden. Phoenix echt top. Ja. Nou, even weg uit dit Duitse gebied. Even, Ja. even ganz houdoe aus Tirol. Dus een beetje Oostenrijk. Oh ja, Tirol is Oostenrijk. Wat moet ik doen? Nou, we zijn net daarin geweest. In Ja. Maximoor, in mijn achtbaan ontmaagding. Hoe was het? Vertel. Ik vond het best leuk. Ja. Oh, we zijn inderdaad wel echt precies op de goede tijd gegaan, want nu staat er inderdaad wel een rij. Ja. Nog steeds 20 minuten, maar netjes. Maar jij- Nee, ik vond het best leuk. Ik vond het oprecht wel grappig. Hij voelt wel gewoon leuk. Dus ik ben zeker wel een keer in staat om een andere achtbaan te proberen. Maar nu is het Maar- nog eventjes te Maar voor vroeg. nu ben ik voorzien. Ja. Voor Ik nu vond het ben wel leuk. Oh, dat is die enge. Dansen Ik elkaar. vond het wel leuk dat jij zei, oh joh, is dit het? Was ik hier altijd zo bang voor? Maar oké, even om terug te komen op de achtbaanangst. Want oh, de Piranha is dicht joh. Ja, dat is wat koud. Dans met camera is maar een uur nu.
Ja, 50 minuten zelfs. kunnen we doen. Kunnen we doen zo? Ja. Dan zou ik daar nu voor kiezen om dat nu te doen. Ja, gaan we nou dansen elkaar? Oh, daar heb ik ook een hart voor. Ik ga straks een broodje Unox halen, dat is nog nooit gehaald. Wat ga je doen? Ik ga straks een curryworst halen en zo. Een Straks curryworst. een broodje Unox kopen, dat heb ik nog nooit gegeten. Een curryworst. Durf je dit wel? Weet ik niet, hij draait rond. Ik word wel best makkelijk duizelig, maar... Eerst ervaren en dan weet Ja. je het. Precies. Maar ik heb eigenlijk niet zo'n zin om zeg maar de rest van de dag duizelig door de Efteling te lopen. Dat komt goed, we eten daar maar wat. Maar Ik oké, heb- ik heb ook van mijn alles bij, dus. Wat gebeurt hier? Hier is courage te koop. U voelt zich een held en wij vangen geld bij NS Wereldag. Kom, blijf maar staan. Wij bevelen ons hartelijk aan. Uw lot ligt in onze Waarom moeten we ons sorteren? Single rider en niet single rider. Oh ja, We waren Carlos kwijt, jongens. Carlos. Zo. Natuurlijk. Deze is dus nieuw. Nee, maar Waar ik nu dus nu het meeste nieuwsgierig naar ben, bij deze is, hè, want dit is dus de Dit is eerste die nieuwe? attractie die een heel themagebied om zich heen heeft. Dus de hele wachtrij is één themastuk. Oh. En je komt dus iedere keer in een nieuw stukje thema, Ja. waar iedere keer wat te doen is. Dus eigenlijk is de wachtrij ook al een hele... Ja, ze hebben het hier nu eigenlijk zo bedacht dat de attractie zelf natuurlijk een attractie is. Ja, Maar de wachtrij behoort ook tot het tot de attractiegedeelte. attractie eigenlijk, En oké. Het andere nieuwe is, wat de rest van de Efteling ook niet heeft, is dat hier ook gewoon personeel, dus personages, lopen hier rond, begeleiden je, helpen je tijdens het wachten. Zeg. en die hebben ook speciale pakjes. Nieuwe pakjes. Ja, en dat zijn pakjes die weer gerecycled zijn van alle oude pakjes van de Efteling. Ja, ja. Oké. Dus Maar, dat is- Dat is hier nog iets aan maar doen volgens mij was het ook best wel uniek deze attractie, Dat, dat je die niet alle heel vaak andere ziet met het... mensen ook een thema. Dit is de eerste ter wereld zeg maar, die het op deze manier doet. Oké, ja. Maar ja, we zijn erachter gekomen waar mijn achtbaantrauma Vandaan komt, ja, daar ben ik eigenlijk ook wel origineert. nou benieuwd naar. Ja, het origineert allemaal uit Movie Park Germany. Daar heb je namelijk de Van Helsing en dat is een binnenachtbaan. En ik dacht met mijn blije kop, we gaan in die binnenachtbaan, want dat is binnen, dus dat kan niet zo gaan. Maar de Van Helsing doet zeg maar dit. Dus ja, weet je, heel gezellig. Maar daardoor is het denk ik nog wel een beetje erger geworden dat ik een beetje echt die angst heb dat alle achtbanen dat doen of zo. Dus ja, Je dat. moet in de Ironman Flight Fox, dat is ook binnen, dat kan ook niks. Wil je een spekje? Oh ja, natuurlijk. Wat zei je, Pep? Big O. Je moet in Disneyland in de Ironman Flight Fox, want die ook is ook niet. binnen, dat kan ook niks gebeuren. Maar hoe Mijn moeder erg- moet die zien 96 km/h word je afgesloten. Fuck. Wat heb ik nog meer eigenlijk? Vind je het oké als ik dat niet doe? Hoe vind jij It's a Small World? It's a small world after all. It's a small world after all. Alsjeblieft, podcastluisteraars. Hier, is dit ook allemaal aangebracht, dit mos? Heel even, het hele themagebied, hè? Hallo meneer De Mos. details zijn er wel. Ja, vertel Carlo. Het is zijn allemaal mos. zo gemaakt, dus het zijn gewoon nieuwe stenen, het is gewoon allemaal nieuwe... Oké, en dus het is hier allemaal- hebben ze ook gewoon uitlopen. Ja, Hoe voelt dat nu om steen te zijn? Film de in... ja, ik vind het eigenlijk wel stederig. Yeah man, it really rocks. It really the rock. It's hard. It's a hard knock life, but it really rocks. Dat is echt steengoed man. Maar ook dit, hoe kan je dit? Nee, dat is Dit- gewoon het steensoort, zeg maar. Dat kun je gewoon... Maar oké, er zijn echt dingen gemaakt, zijn dat allemaal te verouderen en zo. Ja, ja. Ja, ja. we hadden het in de mislukte podcast net over iets. En daar wou jij nog over verder vertellen. We hadden het namelijk over websites, over het webdomein, want we hadden het over stickers. Dat is hoe we erop gaan. Stickers. Binnenkort bij jou op de webshop. Dit is geen podcast.nl misschien. Daar hadden we het over. Toen hadden we het over het webdomein van Joël. Dat Joël laatst €200 moest betalen. voor- Trouwens, moet ik even op terug. Er stond zo'n knopje met, hoe heet dat je weer kan terugstorten. Dus dat heb ik wel gedaan, dus ik heb het wel weer terug. Ja, dan kom je het nog aan het betalen. Ja, ik ga eens contact opnemen met die, want ik ben het niet helemaal mee eens. Maar
Ja, vaders. We hadden het ook al van jouw website. Jij hebt ook een website. Ja, www.brainact.nl. Ja, www.brainact.nl. Wat doe jij met Brainact? Brainact is een organisatie voor jongeren en jong ouderen met niet aangeboren hersenletsel. En niet aangeboren hersenletsel wil eigenlijk zeggen dat je Geef me ook een chipje. door een ongeval of een ziekte of zuurstoftekort in je hersenen in ieder geval hoppa, de volle. Dat je daar in ieder geval hersenbeschadiging hebt opgelopen. En dat kan op verschillende manieren zich uiten, zodat je niet goed tegen prikkels kan. Prikkels van geluid, prikkels van licht, wat dan ook. Maar ook dat je halfzijdig verlamd bent, je geheugenstoornis hebt, dat soort dingen. En wij organiseren al 11 jaar lang activiteiten voor deze doelgroep. En dat kun je allemaal vinden dus op onze website www.brainact.nl. Doe dat is leuk. Hoe kwam je op die idee, Carlos? Om dat te doen. Ja. Omdat ik toen werkte met mensen met niet aangeboren hersenletsel. En er kwamen steeds meer jongeren, maar de organisatie waar ik voor werkte, die wilde niet iets voor jongeren doen. En toen was ik samen met een collega 11 jaar geleden zoiets van, goh, zullen we daar dan iets mee gaan doen? En zo organiseerden we eerst iedere maand een activiteit. En dat is nu teruggezet naar 8, 9 activiteiten op jaarbasis. En we gaan dus ook naar de Efteling. Maar dan gaan we bijna met een groep van 25 tot 30 man met niet aangeboren hersenletsel en vrijwilligers gaan we hier naartoe. En dat is voor hun natuurlijk heel intensief. Maar we gaan altijd op een dag dat het niet druk is, liefst dat het regent. En, Maar nemen jullie dan ook contact op met de Efteling, dat die daar rekening mee houden? nee, je kunt hier speciale kaarten halen voor mensen met een beperking. Zodat je altijd via de invalide ingang en zo gebruik daarvan kunt maken. Net zoals de Droomvlucht. Daar kun je niet in, maar zijn voor bij de Droomvlucht en dat is hetzelfde hier ook bij Dans Macabre. Daar hebben ze een speciale ruimte gemaakt dat je met VR-brillen en beeldschermen toch de hele belevenis kunt meemaken. Dus dat is wel cool. Dus de Efteling houdt wel echt super goed rekening daarmee. En we zijn bijvoorbeeld ook naar Movie Park geweest, maar die doen het niet. Dus de Efteling gaat er echt heel ver in, dus dat is wel heel fijn. Dus dat. Ja, dat is Brainact. Ik ga dat dus ook even volgen, want dat is leuk. Ja. Joël is zich even aan een stroopwafel aan het bekwamen. Dat is echt een ding. Ik neem altijd mini-stroopwafels mee naar pretparken. Waarom? Dat weet ik niet, dat is gewoon... Waar komt dat vandaan? Ik weet het niet. Eet jij dan ook gewoon tussendoor? Of is dit ook gewoon zeg maar jouw ontbijt, middageten en avondeten? Dus dit eet ik gewoon een beetje tussendoor. Doet u ook wel? Deze zijn echt hard. Van de Lidl. Stroopwafel taste test. Dat moet je wel pakken, hè? Ja. 7 van de 10. Ja. Niet de beste stroopwafel die ik ooit gehad heb. Oh. Stroopwafel. Nee, dank je. Wat hadden ze bij Starbucks in Londen? Stroopwafels. Stroopwafels. In Londen lagen daar gewoon stroopwafels bij Starbucks. Ja, stroopwafel staat nu ook in het Engelse woordenboek. Serieus? Maar is het dan syrup waffle of Nee, stroopwafel. stroopwafel? Het begint een internationale hit te worden. Sinds 1744 zijn stroopwafels het tussendoortje van Nederland. Maar vanaf nu ook te vinden bij Walmart. Dat is gewoon lekker. De tagline van stroopwafels is gewoon lekker. Ja. Koud man. Het is ook een beetje koud. Maar als we deze gehad hebben, dan gaan we de rest van de dag alleen maar saaie attracties doen, zoals de carnaval en Symbolica. Ik heb hierna de thrill seeking wel gehad, denk ik. Waarom? Hoe laat gaat het ding dicht? 7 uur. Hoe laat gaan de attracties dicht? Ja, meestal een half uur van tevoren. Hebben jullie nog to-do's voor vandaag? Ja, de Nog Baron. to-do's? Ja, Villa Volta. Ja, dat wil ik ook in. Dit Jij kan- huis. Dat is voor jou een must. Droomvlucht is ook Ik vind alles leuk. attracties dicht. Als ze maar 16. Vogelrok wil ik eigenlijk ook sprookjes, proberen. vertellen of dingen zien. nooit tegen geweest. Ja, maar lang geleden. Ja, die, Carlos wil naar de Sprookjesboomshow, jongens. Ik wil gewoon naar het Sprookjesbos. Ja, moet je het hele Sprookjesbos? Ja? helemaal? Maar We doen een beetje daar ben op je het vrij einde. snel doorheen hoor. Wij doen dat altijd een beetje door het einde, zeg maar. Helemaal mooi.
Gewoon- Oké, we zijn terug. Ik heb ook toen ik 30 kilometer ging wandelen, Met Max. ook ontpoept in het bos. Ja, Oké. soms moet je, als je moet, dan moet je. Waar gaan we het over hebben? We zijn ondertussen in de Villa Volta geweest. Dat was Joël's Villa Volta ontmaagding. En Ja, wat, de dans macabre. en ja, nou. Daar gaan we het niet over hebben. Joël, vertel even, wat vond je van Villa Volta? Ik vond het effect heel goed. Het was heel realistisch nagemaakt. Dus je had zeg maar echt het Dat idee, hebben ze nagemaakt. nou ze hebben niks naar, ja het huis Dat sowieso. hebben we gemaakt. Ze hebben het heel realistisch gemaakt. Ja. Dus de illusie dat je een rondje draait zeg maar door het huis. Een rondje draaien. Vond ik Weet wel je wat vet. ook wel cool is? Soms projecteren ze op het huis van Villa Volta als het donker wordt. En dan projecteren ze echt een hele show dat het hele huis gaat draaien. Echt dat elke kamer gaat draaien. Die is echt ziek. Oh, Maar ja, jullie zijn in Dans Macabre geweest. Ik kreeg een paniekaanval. ja. Maar zij was ik voel hem niet, ik voel hem niet. Ik moet Maar we nu zijn weg. moesten heel nodig naar de wc, dus dat scheelt. Was dat het? Nee, dat was het niet. Oh, Ja, dat was het niet. Ook. Misschien ook. ik was er best ingegaan, zeg maar, als ik niet naar de wc... Ik weet het niet. Het is, ja, Allemaal ik heb geen factoren idee bij eigenlijk. elkaar. Het is gewoon een soort van opvolging van Als je dingen. wel even een review over dans macabre. Ja, De Dans Macabre, hij is best wel opgehyped. Dus inderdaad wat Carlos zei, hij is best wel opgehyped. Ja, eigenlijk vond ik hem stiekem wel een klein beetje tegenvallen. Want je denkt, je hebt zo'n grote verwachting. Ja. En ik vond de drop, hè, waar ze het dan over hebben, die vond ik best wel een beetje tegenvallen. Ik had wat meer gedacht. Ja, hij remde heel erg, zeg maar. Dus, Dat is echt dus je viel ook niet. Het was geen vrije val. Het enigste verrassende vond ik wel, is dat ze op de draaischijf, dat hij soms echt die dans, dat hij zo in één keer heel hard aantrok, zeg maar. Dat vond ik wel een... Dat vond ik wel dat hij wat sneller ging. en de richting dingetjes die de ze mee hebben finale. genomen uit Spookslot. Ja. Dat je die ook ziet, dat Dat vond ze ik wel tof. wat Ja. gerecycled hebben. ja. Mijn grote angst, de monniken waren er ook. Waar was je bang voor ze? Ik vond ze zo eng. Heb je in je broek gepoept? Ik kreeg ineens een paniekaanval. Dit is Snap ik wel. Dit ga ik echt de rest van mijn leven horen, denk ik. Wat ga je... De rest van mijn leven is het gewoon, hey, weet je nog die ene keer toen Uzaya een paniekaanval kreeg in Dans Macabre? Ja, gaan we dit memen? Wat 1 op 10 Dans Macabre? 7. Oké, Joel, 1 op 10? Ja, ook wel 7. 1 op 10? 7,5. Hij was ook best wel lang of Oh, zo. wacht. Nee, ik vond hem juist... Of vond je hem kort? Volgens mij deelt hij Ik vond ongeveer... Omdat je zo de hele tijd overal aan het kijken bent en zo, vond ik het heel kort voelen. Of zo. Ja, ik weet niet. Ja, maar Ja, en ik vond de dingenshow vond ik ook wat minder, de voorshow, zeg maar. Ja, Daar had ik ook meer van ja, verwacht. het was niet echt een... dat kwam ook doordat de mensen die in pak zouden zijn, waren er niet. Ja, er miste wel wat. Een paar elementen. Zo. Ja, ja. doe fix je park, Efteling. Hoe zegt Niels dat ook weer, Pepijn? Hier moet even naar gekeken. Hier moet even naar gekeken worden. Ja, precies. Ik wil niet veel zeggen, maar ja, ik viel net bijna over het pad van de droomvlucht. Oh, hè? Hier moet even naar gekeken worden. Ja. Waar vind jij dat nog even naar gekeken moet worden? Ja, ik vind het hier zo mistig. dat ze die Ja. misschien eens een beetje aanpassen. Ja, Efteling, fix je mist. Ik vind wel wat hebben. Fix je mist, Efteling. Alleen het water en de druppels. Nee, daar heb ik Er dus staat echt hier nooit een last boom. van. In het pad. Ja, Hier moet even naar gekeken worden. ik vind hem echt top. Hoe Van maak wie is je... dit? Van Niels Kooijman. Hoe maak je een carrière met gewoon de Efteling gossiper zijn, zeg maar. Dat vind ik echt top. Gewoon van, ja, weet je, ik ga een video maken over dingen in de Efteling. Die steeds veranderen. En hij is nu gewoon... Hij heeft zijn vriendin ook laatst een huwelijk gevraagd in de Efteling, hè? Natuurlijk. Echt cute. Heb je die video gezien? Oh. Hij heeft zijn vriendin ten huwelijk gevraagd hier. Ik kijk hem sowieso niet, dus... Zou je... Nice. Zullen we het hebben over waar mijn ouders elkaar het huwelijk hebben gevraagd? Ja, dat... Ja, Dat vertelde mijn vader laatst nog. Vertel. Waar was dat nou? Want mijn vader had volgens mij eigenlijk een plan A, maar dat ging niet. En het was dus plan B. En het werd dus plan B. En wat is plan B? Ik weet niet Ik meer, ben eerst nieuwsgierig, wat is plan A? Ja, dat weet ik dus niet, want dat heeft hij dus nooit erg concreet uitgelegd. potverdorie. Maar plan Maar B? wat was plan B? Hoe heeft hij het Mijn gedaan? vader zei altijd, ja, ik heb je moeder ten huwelijk gevraagd om rotonde. Wat? Ja.
En dan moet je dus even een bekende rotonde gaan... De Arc de Triomphe. Nee, rotonde. Dat is een rotonde. Eindhoven, daar bij het Floraplein. Nee, wel in Parijs. Wel in Parijs. De Arc de Triomphe. Daarna aan de andere kant. De Concorde. Concorde. Ja? Ja, Concorde, ja? Concorde, ja. dat is toch echt een random plek eigenlijk? En dat is wel een vette plek. Ik vind het wel leuk. Ik vind het wel cute. Carlos, ben jij getrouwd? Een soort van. Soort van. Of zo partner geregistreerd? partnerschap. Maar jij hebt natuurlijk ook, of waren jullie zo van, ja, kom, ga trouwen? Of we gaan dat doen? Wat was dat? Dat was wel een feest op 8 juni. Oké. Dat was een heel groot feest toen met allemaal zo'n heel bandje en zo. Maar heb jij Lotte echt ten huwelijk gevraagd? Nee, Of ja, ten geregistreerd partnerschap. Wil jij met mij geregistreerd partnerschappen? Nee, we hebben wel op een gegeven moment gezegd, zullen we gewoon voor altijd bij elkaar willen blijven. Ja. En zo'n beetje op die manier. We hebben wel dus meer zoiets van, goh, we willen dat ten behoeve van de kinderen. Want dat is dan allemaal makkelijker en zo. Ja. En van daaruit ook dat we een feestje konden vieren. Dus dat hebben we inderdaad wel flink gedaan, zeg maar. Het was een flink feestje, ja, dat weet ik nog wel goed. We hebben een klassenbankje laten komen. Oh, Dus leuk. Dat was wel heel leuk. Maar als jij iemand ten huwelijk zou vragen, hoe zou je dat, wat is voor jou de ultieme ten huwelijk vraagplek of manier? Ja, daar heb ik wel een heel simpel antwoord op. Als we later straks in het verpleeghuis zitten of ergens achter de geraniums. En we zijn het hele leven bij elkaar geweest. Dan zou ik dan zeggen, schat, wil je met me trouwen? Want we hebben met elkaar bewezen dat we het altijd hebben volgehouden. Ja, ja. Ik vind trouwen nu, weet je wel, dat doe je allemaal vooraf. En dan wordt al zoveel mensen gaan scheiden dat ik denk, Ja. dat heeft geen waarde meer. En op die manier heeft het dan wel waarde, zeg maar. Ik krijg echt veel blikken trouwens. Ja. Ja, leuk toch? Echt veel mensen die... Hey, we hebben allemaal kijkers. Ja, precies. En Mout en Rijntje, hoe zit het met hun? Mout en Rens zijn niet getrouwd. Oh, ik zie Die zijn gewoon meegeschud. klaar om ten alle tijden te splitten. Die zijn gewoon ready om... Die zouden, mijn moeder wil geloof ik wel nog een keer trouwen, maar dat is een beetje laat vindt ze nu. Volgens mij wel Rens het gewoon niet. 70 wel. Maar ik heb wel een leuke vraag die jullie kunnen behandelen. Waar zouden jullie trouwen? Oh. Waar zou ik trouwen? Ik weet niet. Mij lijkt het gewoon echt gewoon op de meest random plek of zo. In de wachtrij. In de wachtrij van ja. Dat is een ambtenaar meegaat. Dat je elkaar gewoon het jaarwoord geeft, weet ik veel, in een dierenasiel of zo. Ja. Gewoon bij de huisarts, bij de tandarts. Zo in die tandartsstoel. Haha. Ja. Waar zou jij willen trouwen? Als ik echt zou kunnen kiezen, Geld idee, speelt ja. geen rol. dan zou ik bijvoorbeeld wel de Sacré-Cœur of zo, daar bij de kerk of zo. Dat vind ik dan wel een mooie... Dus op woensdag is dat gratis, hè? Daar kan je slapen, hè? Ja, klopt. Nou, gratis. Waar zouden jullie ten huwelijk een klein- vragen? Is misschien een leukere vraag. Ik weet niet. Ik zou dan eerst gewoon, ik weet niet, bovenop een berg lijkt mij wel lijp. Maar wat vond je dan van de Sacré-Cœur? Ik bedoel, wat mijn vader heeft gedaan op... Place de la Concorde. Ja. Ja, dat vind ik wel vet. Place de la Concorde. Is dat toevallig iets? Nee. Nee? Staat er iets mee? Nee, toch? Nee, oké. Vergeet maar. Place de la Concorde. Parijs? Anyways. Ik zou het gewoon heel onverwacht doen. Dat je niet ziet aankomen, zeg maar. Gewoon 's s'avonds op de bank en dan in één keer zo... een fanfare die binnenkomt en nou... Dat had mijn docent had dat dus. Die lagen gewoon langs elkaar in bed. En Oh, echt? Oh, die man had zoiets van, zullen we niet gewoon eens trouwen? En toen was het zo, ja is goed. is goed. Nee, Ivo heeft dat, Ivo met Ankie. Ja? Hoe is dat gegaan? Die waren op vakantie in Oostenrijk of zo, ergens in de bergen. En Ankie had wel zoiets van, het gaat gebeuren deze vakantie. Ja. Het gaat deze vakantie Hij gaat voelde het aan. gegarandeerd gebeuren. Of ja, zij. Gaat Ivo mij ten huwelijk vragen, want ze wisten dat er aan zat te komen. Dus zij heeft de hele vakantie heeft ze zich mooi gekleed en de hele tijd nette pakjes aan, zodat ze er goed uit zou zien. En toen gingen ze 1 keer een berg beklimmen met z'n allen. Keimoe na een slechte nacht, gewoon in de joggingbroek en de bij elkaar geraapte dingen. En precies... En ook met de kinderen erbij? Ook met de kinderen Ja. erbij. En precies op dat moment, gewoon dat Ankie niet aan had wat ze aanwou, vroeg Ivo haar ten huwelijk. Hij zei zo, oh, niet nu. Had het even... Ik vind dat echt top. Ja, zo. Ik wil de hele tijd met mijn microfoon naar jou toe, maar dat hoeft niet, want je hebt het zelf. Ja, ja. Met mij trouwen? Nee, ik heb het filmpje gezien, het is wel heel lief. Oké. Waar zou jij trouwen, Pepijn?
Ja, weet niet. Loop door, dikzak. Ja, ik vind dat een moeilijke vraag, want er zijn zoveel mooie Ik vind het ook moeilijk. Kijk, als ik Er zijn zoveel mooie plekken. in Nederland wel. Ja, weet niet wel. Ik vind In de garage hoe heet zo. het? Die kathedraal in Keulen vind ik heel mooi. Ja. Ik Colanje Cathedral. Maar zouden jullie willen Zouden jullie in een überhaupt kerk? nog willen trouwen? Ik wil sowieso geen kinderen. Dat zou Zouden jullie überhaupt nog willen trouwen? Ja, dat is wel duur, hè? Nou, het is op woensdag gratis. Misschien wil ik wel partnerschap. Wat? Geregistreerd partnerschap. Dat. Je hebt hier de persoon die dat ook heeft. Ja, wat zijn je ervaringen ermee? Willen jullie kinderen? Weet ik niet. Misschien wel, maar ik wil eerst de wereld zien, zeg maar. Ik wil geen kinderen als het zo doorgaat. Niet? Nee, maar daar ben ik het wel mee eens. Ik weet niet, en dit is personal dingen, maar zoals de wereld... Oh my god, die man heeft een haktoemuts op. Nou, anyways. Nice. Ik wil eigenlijk wel een mini Ozaja zien of een mini Pepijn. Terugkomend op het onderwerp, ik weet niet, zoals de wereld er nu uitziet en dat zeg maar, soms moeten wij ook vrezen voor onze eigen toekomst. Op die manier wil ik geen kind de wereld inbrengen en om zeg maar diezelfde vaste last van dat constante, oh misschien komt de oorlog, de opwarming van de aarde. Zou ik je eens wat vertellen? Over 10 jaar gaan we dood. Zeg Ik heb maar. gewoon letterlijk vannacht gedroomd over dat de Derde Wereldoorlog. Serieus? Ja, letterlijk. Nu we dat hierover hebben. Wat gebeurde er dan? Ik weet niet, volgens mij, sowieso gisteren waren mijn ouders bezig met een, zeg maar zo'n pakket. Zo'n noodpakket. Ja, we zijn met allemaal bij elkaar rapen. Noodpakket. Ze En zijn aan het klaarmaken. Mijn vader gaat ook een beetje de schuilkelder weer een beetje opknappen. Dus dat daar, maar allemaal water gekocht en gasflessen gaan we allemaal aanschaffen. Dus, of ja, vooral mijn moeder. Als het aan mijn vader ligt, dan ben ik eens echt zo van, ja, nou het is omdat je moeder het wilt, maar anders. Maar als het aan mijn moeder ligt, dan zijn we al flink aan het preppen. Maar Pepijn, jullie gingen toch ook preppen, zei je? Ja. Maar we moeten er even zoeken, want een noodpakket, als je die echt wil kopen, kost dat €250 of zo. Hè? Per persoon of zo? Of, Nee, dat is gewoon heel duur, een noodpakket. Maar denken jullie dat het nodig is dat we gaan preppen? weet ik niet. Nou ja, stel je voor bijvoorbeeld, we hebben een keer geen stroom of water. Dan is dat wel gewoon... Je moet niet meteen denken vanuit oorlogperspectief zo kijken, zo voor de oorlog, maar ook gewoon als het een keer iets anders is. Wat een geladen aflevering wordt dit trouwens, man. Wat doen we dat Dus toch ik goed? snap het wel, maar water, echt extra water of Extra zo, is water, toch ja, altijd dat is handig. wel altijd. Water is wel handig. Denk jij dat we ons zorgen moeten maken? Ja, nee. Ja, vind ik een heel lastig iets. Aan de ene kant denk ik ja, aan de andere kant denk ik... Weet je, we houden alles zo in stand dat het ook niet kan. Want als er nu oorlog komt, dan breekt er echt gewoon een wereldoorlog uit. Ja, dat is waar. En dat gaat verder dan de Tweede Wereldoorlog, zeg maar. En ik denk dat er geen land is of geen regeringsleider is die dat aan zijn broek wil hebben, zeg Ja. maar. Nee, eens. Denk je wel dat... Maar ik denk wel dat we er even goed wel heel dicht tegenaan zitten. Er moet gewoon één gek tussen zitten, zeg maar. Die toch denkt, nou, ik ga het toch doen. Ja. Ja, dan is het klaar. Maar dan is het ook echt, dan wordt hij groots. En dan maak ik me Maar ook denk je wel dat nog zorgen. zo gek nog zoveel aanhang kan krijgen? Ja, steeds meer inderdaad, voor mijn gevoel. Maar weet je ook wat Einstein ooit gezegd heeft over de Vierde Wereldoorlog? De vierde, niet de derde, maar de vierde. De vierde. Ja, hij zegt de Vierde Wereldoorlog zou gevochten worden met stokken en stenen. Omdat de rest dan niet meer is. Omdat er niks meer is, zeg Ja. maar. Dus dan krijg je echt opnieuw de menselijke evolutie, zeg maar. Oh. Ja, weet je, ik ben niet per se bang dat er oorlog uitbreekt. Weet je, ik weet dat als het zou gebeuren, dan is het vrij snel klaar. Ik denk ook dat het dan echt gewoon vrij snel klaar is. En gewoon, als er eenmaal één nucleaire bom gevallen is, dan denk gaat ik het dat het hard. niet lang duurt dat de rest ook zal vallen. Denk je niet dat dan mensen voordat de pleuris uitbreekt, stopt nou maar gewoon één bom en dan... Is het klaar? Dat ze zeggen van oké, er is een bom gevallen, nu niet gaan schieten, want anders blijft die kettingreactie Ja, maar... ik denk dat de oorlog in Oekraïne eigenlijk alles laat zien hoe dat het in elkaar steekt. Hè? Want we vinden er allemaal wat van dat Rusland Oekraïne is binnengegaan, maar niemand durft Rusland te pakken naar Oekraïne toe. Nee, want dan weet je dat je een Want probleem dan weet hebt. je gewoon dat het gewoon mis is. Ja. En dat geeft hoe gespannen het is en hoe fragiel het allemaal is. Ja. En dat niemand een stomme zet moet zetten, maar dat Nee. iemand er wel even zo goed van probeert te profiteren, zeg maar. Dus dat is wel... Maar ben dat jij soms bang wel een beetje voor het doen. Russisch regime? Wat ze allemaal daar uitspoken? Ja, weet ik niet. Ik denk wel dat als het gaat, dan gaat het goed mis. Ja. En waar ik dan het meeste wel druk over maak, is gewoon de gezin en de mensen die ik lief heb, zeg maar. Ja.
dat ik wel denk, hoe ga je dat met elkaar overleven? Als ik de verhalen van mijn oma hoorde en van mijn ouders hoorde, die de oorlog hebben meegemaakt, Ja. dan denk ik wel, ben ik ook bereid om vanuit Den Haag naar Zeeland toe te fietsen op een fietsje om daar wat aardappelen te gaan halen en een aantal Duitse grensovergangen zeg maar, te doorkruisen en die mensen voor de gek te houden en zo toch wat eten mee terug te nemen naar huis toe. Ja. De hele dag. Want Heb ik dat boterverhaal ooit al in de podcast verteld? Van mijn overgrootoma aan mijn mamskant, die leeft nog, oma Klesman. En daar de mams van, die is in de Tweede Wereldoorlog, is hij de Belgische grens overgegaan en daar heeft hij heel veel boter gehaald. Want boter is vet, dus daar kan je gewoon kan je even veel op mee. overleven. En dat heeft ze toen zo in dat buik gedaan. Zo. En toen kwam ze dus bij de grens. En toen was er dus inderdaad zo'n grenswacht en die was zo van we moeten even kijken wat dat is. Dus die wou dat zo aanraken. En toen was ze van, durf je wel de buik van een zwangere vrouw aan te raken? Ja. En toen is ze gewoon de grens overgekomen dus. En toen hebben ze echt weer een tijdje proviant gehad. Dat is In de buik gedaan? ja, zo onder zo'n soort mal. Dat ze zwanger leek, zeg maar. Toch dat. En ook maar ik vind wel altijd de verhalen die oma vertelde over de oorlog. Want oma is natuurlijk geboren in 40. Dus die heeft eigenlijk alleen het einde zeg maar, een beetje meegekregen. Ja, 40 toen begon het eigenlijk, 39 eigenlijk. Ja, maar mijn moeder, hè, dus zij is een oma zeg maar, die kon wel vertellen hoe het was om voor het eerste chocola te eten. Ja. Oh ja. En dat soort verhalen gaven mij wel altijd gewoon hoop en zo. Ja. Want zij kon altijd zo goed vertellen over de eerste keer dat ze chocolade proefde. Of de eerste keer dat ze zeg maar, dat de Amerikanen sinaasappels in kisten uit de lucht lieten vallen en dat soort dingen. Ja. Dat dat vind lijkt ik wel. me zo raar dat er gewoon allemaal eten uit de lucht. Maar, toch? Als Ja. dat in deze tijd zou gebeuren. Dat er allemaal vliegtuigen over je heen vliegen die allemaal shit droppen. Ja, het is ook. Ja, weet je. En dat was, want chocolade en bananen en sinaasappels Dat was helemaal hadden niet we toen bekend. nog niet. Iedereen in dacht, wat Nederland. is dit? Dus dat werd gewoon allemaal gedropt. Ja. Ja, en ook nog eerder dan normaal volgens mij. Want Limburg is natuurlijk een jaar eerder bevrijd dan de rest van Nederland. Waar half bleven jaar ze nou eerder. haken? Bij de Rijn? Nee. Bij de Bij de Rijn? Bleven ze daar haken? Bij de Waal. Bij de Rijn en bij de Waal bleven ze haken. En daardoor heeft... Want in Limburg hebben wij dit jaar 80 jaar vrijheid gevierd. Of vorig jaar 80 jaar vrijheid. Maar de rest van het land viert nu pas 80 jaar vrijheid. Ja. Een meisje, als dadelijk de oorlog is en dan beginnen we weer opnieuw. Ja, 1 jaar vrijheid. Gewoon over 20 jaar breekt hij uit op het 100-jarig jubileum dat de oorlog voorbij is. Van jongens, ze waren zo lekker, onze stream was zo goed. Dan is het niet eens Rusland, dan is het gewoon Duitsland die gewoon zoiets zegt van for all time's sake, weet je. Dan beginnen we gewoon weer opnieuw, of wat? Ja, dan begint de streak gewoon opnieuw. Gewoon, 1 jaar vrijheid weer. gewoon 100 jaar vrijheid en dan begint de hele mikmak weer opnieuw. Ja, precies. En dan begin je weer opnieuw met tellen. Weet je, maar ik maak me niet per se zorgen. Ik denk dat we met z'n allen echt wel slim genoeg zijn om dat niet te doen. En ik denk dat het meer Als ze Rusland hopen. de bom gooit, dan weten ze toch zelf ook dat ze niet meer lang gaan leven. Precies. en Nee, ik dat denk weten ze, dat ze het dan zelf ook Ik denk niet. dat we weer een soort koude oorlog ingaan. Dat vind ik echt zo interessant, die oude Koude Oorlog. De Koude Oorlog. Zo lang over lezen en kijken. Ik vind de Koude Oorlog ook echt kei interessant. Gewoon echt jaren waarin... Carlos, jij zo... hebt die nog meegemaakt, toch? Koude Oorlog. Dat is 1980, Dat doe ik ook de hele tijd. 1990. De Koude Oorlog, 70 tot 80 toch? Nee, Nou, wat ik eng vond aan die situatie was zeg maar dat het verschil tussen rijk en arm, dat vind ik nog steeds, dat heel groot is en dat gebruikt wordt om oorlog te voeren, zeg maar. En dat was in de Koude Oorlog natuurlijk nog veel meer. Hè, het arme oosten en het rijke westen, want dat was het eigenlijk. Hè. En ik vind dat er nog steeds is. Ik denk dat de Koude Oorlog ook nog nooit weg is. Als je kijkt naar Boudewijn de Groot, hè, die bijvoorbeeld dat stukje, zo'n muziekstukje meneer de president heeft gemaakt, wat echt gaat over de Koude Oorlog, als je dat nu nog steeds draait. Klopt nog steeds. Het klopt helemaal. of hoe heet het, Over de Muur? Ja, van het Klein Orkest. Ja, dat, Ja, weet je, en dat zijn allemaal liederen die zijn, wat is het, 20, 30, 40 jaar oud bijna. Maar die zijn nog steeds van deze tijd. En dat maakt dat het wel gewoon spannend is en dat, dat er nog steeds wat kan gebeuren, zeg maar. Dat het nog steeds niet opgelost is. Maar we kunnen ook geen wereldvrede krijgen, hè. nee. Als we dat namelijk doen, dan wordt Europa het armste continent van de wereld. Is dat zo? Leg eens uit. Wij houden namelijk zelf, dit in stand, Afrika is namelijk veel rijker dan dat wij zijn. Als je gaat kijken naar alle grondstoffen die ze daar hebben, diamanten, goud, de olie, allemaal dat soort dingen. Ja,
In Europa, wat hebben wij? We hebben een beetje gas. Ja. Groningen! Ja, maar dat is het. Maar voor de rest hebben we niks. Ja. En wat er gebeurt is dat we heel erg dingen in stand houden. Want ja, stel je voor dat we gewoon genoeg geld aan Afrika zouden geven, dan hoeven ze daar geen honger te lijden. Ja. Zou je zeggen dat Europa een monopolie op wereldvrede probeert te houden? Ik denk dat Europa, China en Amerika dat volop doen, ja. Ja. Ik vraag me ook wel eens af, wat was er gebeurd als de Europeanen rond de Gouden Eeuw nooit Afrika hadden bezet of al die slavendingen hadden gedaan? Hoe was Afrika dan van afgekomen? Was dan ook best wel rijk? Ja, dan denk ik dat het er heel anders uit had gezien. Ja. Ja, absoluut. En dan denk ik dat we echt niet zo welvarend waren. Kijk eens naar de Egyptenaren. Hè? Ja. Dat is een heel mooi voorbeeld. Wij weten als Europeanen en mensen die nu leven niet hoe dat de Egyptenaren toen de tijd de piramides en al dat hebben gebouwd. Stenen van duizenden kilo's zonder machines. Van glas. Of van glas. Zo kunnen gebruiken, zeg maar. Inside joke. Maar dan moet je dus heel veel slimmer zijn. Dus ja, ik denk dat daar heel veel slimme mensen hebben geleefd. Die deden toen al een sterkunde, hè, wat wij soms nu niet kunnen begrijpen, deden ze toen. Ja. Goed, wat een geladen. Ik ga wel even een trigger warning aan het begin van deze aflevering gooien. Jongens, we gaan gewoon de droomvlucht in, ja? We gaan de droomvlucht in en wij zijn hier aan het speculeren over het einde van de wereld. Wat een dag. Wat wil je dan Het was weer? grappig. Welke conspiracy theories geloven jullie? Wel of wel? Welke? Wel. Ja, Oké. welke wel? Die heb ik Aliens, wel. sowieso. Denken jullie dat wel waar kan zijn? Aliens, Deze is best wel gevoelig, de Red Media. Red Media. Ja, Was dat? Wat is dat? Was dat? dat heb ik wel eens. Dus, heeft Kanye soort van... Oh, het is Kanye. Dit is een ding van Kanye, die is daarmee begonnen. Ja. Hoe heet het? Dat eigenlijk de Joden nog steeds wel een groot vinger in de soep hebben in de wereldmedia. Oké. Joël gaat wederom gecanceld worden voor zijn uitspraak in deze aflevering. Het gebeurt elk seizoen 1 keer. Is dit weer zo'n moment? Hoezo? Ja. Wat zeg ik verkeerd? Wacht, ik ga ze opzoeken. Ja, ik geloof sowieso in aliens. No fucking way dat wij alleen zijn in het hele universum, weet je. Hier, de Red Media. Ik geloof ook wel echt dat er wel dingen onder ons zijn. Weet je wel, dat er wel aliens wel eens hier geweest zijn of dat we ze wel eens gezien hebben. Maar ja, ik geloof daarin ook wel in de filter theory, de great filter zeg maar. En dat houdt dus in, eigenlijk is de aarde een soort, het wordt echt dit wordt zo'n rare aflevering. Oh, dat is de Red Media. Zie je dat? Dit zijn allemaal CEO's van grote bedrijven en alles wat rood is van Joodse afkomst. Oh damn. Oké. Dus, En daar geloof jij in? dus bijvoorbeeld ABC News, CBN News en alles wat rood is, heeft iets met een Joodse achtergrond te maken. Niet of dat slecht is, Ja. Maar oké. omdat ze vroeger al zeiden rond de Tweede Wereldoorlog, waar ik het absoluut niet mee eens ben, ja, door de Joden zijn al die problemen. Ja, Maar Joden zijn wel gewoon slimme mensen. dat is wel. En Maar oké, om terug te komen op waar Ja. ik in geloof. De great filter theory of de filter. Eigenlijk komt het erop neer dat de aarde als het ware een klasse 1 samenleving is. Weet je wel, we zijn nog niet super geavanceerd. En dat er dus iets is wat ervoor zorgt dat klasse 2 en klasse 3, die dus zeg maar een soort knop hebben waarmee ze planeten kunnen opblazen in één keer. Niet per se dat ik daarin geloof, maar ik geloof wel dat de mensheid nog niet op en top is. En dat er zeker samenlevingen zijn die zo ver boven ons staan. Maar juist omdat ze zo ver boven ons staan... Juist omdat ze zo ver boven ons staan, dat ze ons niet kunnen zien als het ware. Ook, weet je wel, als je vanaf een lichtjaar afstand of zo naar de aarde zou kijken, dan zie je nog steeds de dinosaurussen. Dat soort shit. En ik vind dat wel gewoon een heel vaag idee. En ik denk ook wel dat dat zou kunnen kloppen, want ja, ik geloof echt niet dat wij alleen zijn in het universum, weet je wel. Het kan nooit dat in een universum dat nog steeds groeit, dat we daar alleen zijn. Dat kan niet. En ook al zijn het kleine miertjes of zo. Ja, precies. Ook al leven, hè? En ik vind het ook, weet je, als je nu gaat kijken, er zijn foto's van het einde van het universum, als het ware. Omdat daar is nog niks, want dan kijken we zo ver
de ruimte in dat het licht dat ons bereikt zo oud is als het ontstaan van het universum. De allerverste planeten die we tegenkomen zijn, weet je wel, dat zien wij als echt de basis van een planeet. Alleen gaat het steen, over. maar ondertussen is dat misschien wel zoveel meer. Want ja, wij zien dat licht dat al zoveel miljarden jaren oud is. Ja, dus dat is waar ik in geloof. Geloof jij ergens in? Nee. Geloof jij ergens in? Moet ik er even over nadenken. Oké. Ja, wat een aflevering. Holy shit. Ik geloof in ons. Ik geloof ook in ons. Parijs? Hou nou op. Parijs? Hou nou op. Dit is gevoelige informatie. Gevaarlijk wat je nu zegt. Is dit hem? Ja. Ja? Ik denk dat we deze geladen aflevering niet meer goed kunnen maken. Wij moeten ons klaarmaken om de Ja, droomvlucht. wij gaan de droomvlucht zo meteen in. Daar gaan we weer genieten van het leven. En niet nadenken over de wereldoorlog en aliens en soortgelijke dingen. Dus bij deze, dankjewel voor het kijken, dankjewel voor het luisteren. Wacht. Oh, ja? Hoe gaan we aflopen? Gewoon doorlopen. Dankjewel voor het kijken, luisteren, aanhoren van ons gezeik. En dan zien we jullie heel graag in de volgende aflevering. Of luisteren we je heel graag in de volgende aflevering van Dit is Geen Podcast. Houdoe.